Welkom, dames en heren. Ik hoop dat jullie kunnen dit zien. Oké, this is de maand van april. De maand van april hebben de energie van de raad van fortune. De energie van de raad van fortune is geluk. It is the energy of geluk. It is the energy van Jupiter. Jupiter is de planeet van geluk, oké? Dus dat is zeer, zeer positief. De maand van april, na alles wat is gebeurd, de maand van april, komt op met de energie van Jupiter. Nou, ga even kijken. De meest belangrijke aspecten van de maand van april. Balance, balance, balance. And this is, so it says duality, balance, issues, problemen, situatie van de verleden, dat moeten opgelost nou. And it's as if the month van april bring in that balance, waar de rechtvaardig, de oneerlijkheid, de onterechte situatie, dat is gespeeld. Nou mensen is nou van op de hoogte en recognize wat de spelen was. And bring some sort of a balance. En daar met de balance kan jullie vooruit gaan, oké? Dus voor bijvoorbeeld als there was some sort of inconsistency met iets in a corporation institution of met een groep van mensen, some sort of a balance come in. En door de balance binnen te komen in, dan kan je vooruit gaan. Dus misschien, het is waar je moet best wel de vaccinatie is nou, begin heel veel mensen, het begint te uitrollen. En daar krijgen mensen vooruit gaan in het leven, omdat mensen kan even terug in een positieve manier. Mensen kan echt zien de richting waar ze gaat in en dat soort dingen. Dus some sort of opheveling van blokkades of movementen, reizen wordt opgelost vanwege dat jullie zijn allemaal gevaccineerd en dat soort van situatie kunnen best wel boven water komen, waar een oplossing is hier gebracht. Dus je ziet, wanneer de energie van de rechter komt op, is altijd mensen in authority that bring some sort of a balance to some sort of a issue, problem, situatie that was there, okay? Dus dat is de energie van de maand. Dus equilibrium, balance, oneerlijke situatie wordt gebalanceerd uit. Nou, we gaan even kijken. We hebben 4 weken. En in de 4 weken, we hebben een aarde energie in de eerste week. En de aarde energie is over corporation institution. En als jullie hebben mij geluisterd en gezien voor een heel lange tijd, problemen met corporation institution is echt in de maandelijk of iedere andere maand terugkomen van wekens doordat we zitten in de tijd van de COVID-virus en dat soort van dingen. Dus het heeft mee te maken met overheid, institutie, organisatie, werk, dat soort van issue en situatie. Dan daarachter hebben wij de energie van geduld en balance. Geduld, maar ook geduld in de zin dat wachten. Dingen gaan langzamer, niet zoiets als full out als daar, maar toch wachten en dan balance komt in some sort of a situatie. Dan hebben wij de energie van de keizerin. En de keizerin, dit is een woord zeer feminine week, zeg maar zo. Ook dat je hebt 2 masculine energie. Is as if zij brengt balance to heel veel mensen. Vanwege doordat mensen hadden echt problemen. So, eerst in april, als je hebt je belasting gedaan in het begin van maart, dan begint je financial stability te rollen in de eerste week van april. En dit is goed, omdat hier ben je van op de hoogte en hier recognize je dat financial stability komt binnen. Sommige van jullie misschien hebben some sort of problemen met je moeder of je vrouw. Dat wordt even uitgebalanceerd en dat is best wel goed. Dan hebben wij de energie van
de rechte, de ontrecht. And now krijg je some sort of a new start, some sort of a new movement, waar some sort of an inconsistency and unbalanced situatie is now bekijken en resolve. So here zie je dat in een machtige organisatie binnenkomen om te laten jullie de nieuwe weg. So this is zoiets als de injectie, dat soort of de vaccinatie, dat soort of een situatie waar overheid instantie en ogen opgeleide mensen in een corporation institution gaat even samenwerken om some sort of a balance om te brengen na het bekijken van wat er precies is gespeeld. Dus weet je, dat heeft mee te maken met overheid instituut, maar grote corporation institution, international grote corporation institution ook. Oké, so daar hebben wij dat om te zien in de eerste week. Dus de eerste week bring in echt balance in problem, situation, issues that was created. And now die wil some sort of a stability even terug gaan brengen op een positieve manier. Als we bekijken de tweede week is een vuurweek, is een road up vuurweek. And the energy van de Raad van Fortune. And the energy van de Raad van Fortune is the energy van de maand van april. En hier zie je de maandelijke energie komt terug in de maand om te recognize. De tweede week is de week waar some sort of a imbalance, problemen, issues that was on the gang, wordt gebalanceerd out, okay? Dus iets van de verleden is nou in balance gebracht, waar mensen is nou van op de hoogte. En mensen recognize that there was some sort of a situation that was niet correct ingevoerd or correct dealt met in de verleden. En now ze gaat hier de invullen van deze informatie goed gaan doen. This is waar mensen recognize that some sort of informatie of data was niet goed opgezet of ingevuld. En now ze gaat even zien de missing data en informatie en ze gaat het rechtzetten. Oké, dus dit is best wel goed. Some sort of a situatie ook met reizen. Als sommige van jullie willen gaan reizen of de opening jullie kunnen iets horen over dat de shutdown of misschien de knock-clock, dat soort of a ding, wordt meer vrijheid komt op, omdat meer mensen op de vaccinatie krijgen en daar kan veel meer vrijheid in het leven opkomen en dat is best wel goed. Dat is positive alignment of energy in de tweede week. Okay, some sort of a transition movement, meer vrijheid opkomen. De Raad van Fortune heeft iets mee te maken met some sort of a unconventional situatie, waar ik zie dat mensen dat zitten, some sort of a foute spelletje te doen, worden gepakt in de tweede weken. Mensen is nou van op de hoogte met data en informatie. Mensen is nou van op de hoogte dat mensen creëren some sort of a chaos in order to facilitate zichzelf met financial stability of dat is waarom mensen doen bepaalde dingen. Dat is niet door de bocht, omdat ze willen meer verdient, dat soort van ding. Dus nou mensen is nou van op de hoogte, some sort of hoger it is as if the overheid recognized that there was some of the director van the institute, the corporation, the CEO, CFO, recognized that there was some sort of a unconventional speel mensen hebben ze werk niet goed gedaan. And there was some sort of a licht of gat in a corporation institution. En dan this worden best wel echt gebalanceerd out, okay? Then we recognize in de derde week de energie van de hermit. En this is a water energy. Licht. Wanneer de energie van de hermit kom je achter informatie dat je was niet van op de hoogte. En this informatie, doordat
some sort of a female, vrouwelijke energy in de eerste week. Bring forward some sort of an unconventional situatie, spelletje that was on the hand. And bring licht to some sort of a oneerlijkheid van mensen, wat mensen was even aan het doen. Dus in de eerste week van april is waar deze persoon bracht informatie bovenop en mensen in de macht beginnen om te kijken en te recognizen wat is gebeurd, wat is gespeeld. Doordat some sort of informatie, vrouwelijke informatie, informatie dat mensen kunnen wel laten zien dat there was some sort of a geheimhouding that was on het gang. There was some sort of a onzeker spelletje en geheimhouding that was on the hand. En mensen now recognize en zie de oneerlijke spelletje that was creëerd. En nou mensen kan pakken alles en bekijken alles en zien precies wat was on the hand. En wat mensen hebben gedaan onder de bocht. De geheim komt best wel uit. Dus hier zien wij dat misschien komt ze achter en it's over some sort of a rise, some sort of a transition that moet plaatsgenomen waar some sort of a blocks is opgeplaatst in de verleden. En nu mensen beginnen om te bekijken en zien precies welke richting, how te oplossen, some sort of a problem, issue, situatie. En dat wordt opgelost in de derde week, oké? Dus als je ziet deze twee, het is over informatie dat was niet opgegeven, informatie dat komt uit en eindelijk kan hier, ik kan informatie over reizen. Dus hoe gaan we, krijgen we reisdocumentatie, krijgen we reispaspoort, dat soort van dingen. Mensen beginnen, zoals de overheid zit te bekijken, hoe gaat ze dat doen, dat soort van situatie. En door dat creëer veel beter status en stability voor mensen te gaan reizen, misschien op vakantie, maar niet echt vanuit Nederlands, maar vrijheid, waar de vaccinatie is nou, kunnen we goed invoeren. Mensen gaan voor de vaccinatie en dat laat meer vrijheid, oké? Dan gaan we even kijken deze laatste week aan de energie en nog een waterenergie, maar dit is geen positive energy, omdat licht is nou, het is positief, omdat de hermit laten licht schijnen, oké? De so city. Dus licht is verschijnd op some sort of a deceptive spelletje that was on the gang. Dus licht is nou verschijnd op this spelletje that was on the gang. Mensen nou recognize the false play van wat er gebeurt. En nou mensen is van op de hoogte over that there was a group van mensen that create some sort of a problem, an issue met some sort of a situatie wat heeft mee te maken met een reis, oké? Verhuizen, verschommelen, oké? Ja. Oké. En het kan een situatie met reisdocument, data, informatie. Hoe bepaalde mensen komen om data, informatie. En ze gaat even recognize dat dat was een groep van mensen dat was niet uit zijn eigen agenda. En recognize hoe data en informatie is verspreid. En nou mensen de ogen op. Ja. Managers, director, supervisor, leidinggever is nou van op de hoogte hoe er was een maas, er was een gat in de wet, in de regels en wet, dat laat mensen some sort of data informatie kunnen accessen. En nou ze gaat dat gaat dichtgooien. Dat het zal nooit meer gebeurt, oké? Dus het is zo, het says, je hebt een maas in de weg, oké? Dus dat betekent dat je hebt een gaten
in de normen, de regels en normen. En is zoals mensen in de overheid komen achter nou dat er was een maas in de wet waar mensen maar misbruik van en ze gaat het dichtgooien. Oké, dus dat is, omdat dit is de algemeen lezen. Dus met die energie van de duivel, dat is mensen met zijn eigen geweten en zijn eigen agenda. De geheim is nou out en dat geeft heel veel mensen vrijheid. Oké, dus is zoiets als, oké, een groep van mensen blokkeert some sort of movement, vrijheid. Vanwege dat ze is en was van op de hoogte, maar ze houdt vast aan data en informatie. En ze had bepaalde data en informatie niet vrij gelaten. En dat is de reden waarom. En zo is het de vaccinatie komt niet binnen vanwege productie. En het is gewoon door mensen hou het af. Zodat meer mensen zal wel het niet op tijd krijgen. Of niet de juiste. Of niet wat ze wil. Weet je. En het was mensen hebben zijn eigen agenda. Zijn personal agenda. Waarom wil ze bepaalde dingen geven? En dit gaat nou uitkomen. En door de informatie komt uit. Die gaat even recognize dat mensen wil iets gaan doorgeven. Maar de mensen wil het niet. En dan dat creëert some soort van blokkade. En nou informatie en mensen komen achter wat mensen privé of agenda was. Waarom wil ze iets doorgeven en niet iets anders. Dus heel veel informatie komt vrij. En mensen komen achter de geheimhouding van mensen. En de gegevens en de gehoudens dat ze heeft over bepaalde dingen. Dus, oké. Dus, jij wil een blauwe pil, maar ze hebben dat pil niet, dus ze geven je een groene. Maar wat is het effect aan jou met een groene pil? Omdat je weet al van de blauwe pil. Dus waarom hebben ze jou veranderd en geven je een groene pil? Oké, dus dat soort van situatie komt best wel op. Dan zien wij heel veel balance. In de eerste en tweede week heel veel balance komt binnen. Dus misschien de vaccinatie begint uit te rollen. En dat gaat een nieuwe vrijheid in de toekomst. Oké, en dat is best wel goed. Dan zien wij dat sommige van jullie met je moeder of je vrouw krijgt some soort van problemen. En in de eerste en tweede week. Maar de oplossing komt als je gaat naar de derde en vierde week. Word je vrijgelost van deze problemen, deze issue. Mensen is nou van op de hoogte. Mensen recognize the foul play. En je komt uit in vrij from some sort of a unconventional situatie. Waar een groep van mensen had zijn eigen personal agenda. Om some sort of a situatie voor zichzelf uit te halen. En nou, het is nou even boven water gekomen. En de stability van de maand van april is dat heel veel van jullie some sort of a moederfiguur of een krachtige feminine vrouwenfiguur energy kom met some sort of a oplossing. En laat mensen even recognize that there was some sort of a oneerlijk situatie waar mensen was niet eerlijk en oprecht over some sort of a situatie dat had gespeeld. Oké. En vanaf daar creëer heel veel issues en problemen. Dus wat zien wij hier is de visionair. En de visionair is a corporation institution. There was some sort of an imbalance. Maar nu de imbalance wordt opgelost. Mensen is nu achtergekomen. Dan zien wij dat sommige van jullie het gevechten
van dekens dat sommige van jullie willen gaan reizen, maar je was gewoon geblokt van dekens dat de vaccinatie of zo het niet uitgekomen en is niet de juiste wat je wil, dat soort van ding. En er was een groep van mensen dat hebben zijn eigen gedachten in de gang. Waarom wil ze één en niet die andere geven? And there was some sort of a reden, de informatie komt uit. Dat soort van situatie dat speelt, oké? Dus mensen hebben zijn eigen gewetenschap, zijn eigen agenda over bepaalde situatie. Dus jullie gaat echt hier even achterkomen. This is the energy van de dove en de risk, de dice. Oké? Het is niet een goede, de laatste week is niet een goede week om te gaan gokken. Je gaat niet winnen. Je gaat heel veel verloren. Dus de laatste week grog niet, dames en heren. Omdat je gaat niet winnen. Je gaat heel veel verloren. Mensen dat hebben zijn eigen agenda was aan het spelen. Aan het doorgaan. Het komt best wel uit in de laatste weken. Oké? En nogmaals, in de laatste weken, of voor sommigen van jullie, dat was een geheim houden over een grote diefstal. Mensen, licht is nou verschijnt. Wanneer je ziet de hermit, oké, waar die brengt licht. Licht is informatie dat was gehouden over een grote diefstal is nou even boven water gekomen in deze maand. Voor sommigen van jullie is de eerste week, sommigen van jullie is de tweede week, sommigen van jullie is de derde week. In de derde week een grote diefstal, licht is verbracht over een grote diefstal. Soms soort van informatie komt even boven water, waar mens is nou van op de hoogte over een grote diefstal. Dat was creëer. Oké, dus is echt diefstal. Geen stress. Wanneer en mensen moeten leren. Wanneer bepaalde kaart komt op met elkaar. Whatever zegt de eerste en de kaart achter. En dit is geheim over diefstal. Daar kan geen geheim over stress. Ik ken dat sommige mensen was uitgestrest. En dan mensen recognizen waarom de mensen was uitgestrest. Je beëindigt de maand op een zeer positieve noot. Je bent vrij van de sluisheid van mensen. Oké, dus de laatste week verlaat en gezien de sluisheid van mensen. Dat mensen was niet eerlijk. De sluisheid van de mensen. Oké, en je wordt vrij gekomen hiervan, omdat nou alles is nou boven water gekomen. Je wordt vrij van de oneerlijke spelletje van een groep of mensen dat creëert some sort of a problema, some sort of a issue. And now it is now, je wordt vrijgelost van deze mens. Oké, je wordt echt vrijgelost van de mens en wat ze heeft gecreëerd. Dus, dat is best wel wat. Nou, we gaan even kijken. De eerste energy is een maand van actie. Oké? Het is een maand van je gaat opstaan en je gaat je best doen. Oké? Je gaat niet zitten, je gaat niet wachten. Je krijgt geen baan en je gaat voor jezelf even wat gaan beginnen. Je neemt actie. Oké? Je begint actie te nemen om issues en situaties op te lossen. De tweede energy is ghostland. Ghostland. Dat betekent dat je was gefrozen en nou door actie te nemen ben je nou bevrijder. En dit is best wel goed. En nog een energy nummer 8. Success en growth. Success en growth. En dit is best wel goed. Heel veel succes en heel veel growth. In corporation, institution. Vooruitgaan. Omdat meer mensen krijgen de vaccin. Alles kan nou beter gaan worden. Dat soort van situatie. Dus door actie te nemen, creëer een veel beter mogelijkheid voor iedereen. En door iedereen werkt samen. Iedereen werkt aan een goed maatschappij. Dan komt een zeer positieve uitkomst. Als jullie bekijken, 2 keer 17.
Oké, 1 plus 7 is 8. Dus je hebt 3 keer 8. En 3 keer 8 is over geluk. Financial stability. En is geluk. Dus is een gelukkige maand voor jullie allemaal. Oké? Gebruik de geluk in een zeer krachtige manier. 2 keer 17. 1 plus 7 is 8. Dus je hebt 3 keer 8. En als je recognize 3 keer 8, it is succes en groot. En dit is zeer, zeer positief voor heel veel van jullie. Nou, krachtige energies, dames en heren. En dit is gewoon de energie voor de maand van april. En het is gewoon heel veel transition. En transition in een zeer positieve manier. De number voor de maand. En iedere keer dat ik geef jullie... oepsie daisy, ik word oud. Ik ging trekken. Nou zeg. Ja, dus iedere keer geef ik jullie nummer. Dat betekent dat deze nummer helpt jullie. Ik zie heel veel mensen 777 is de geluksnummer. Nee, 7 is gewoon een geluksnummer als je draagt de nummer 7 energie als geluk voor jou. Maar de geluksnummer is 8. Als je ziet 8, je ziet infinity. Infinity abundance. 3 keer 8, dat betekent dat je krijgt heel veel geluk in financial, materialistic, financial stability, So het is sommige mensen weten niet wat 3 keer 6. Mensen denken dat 3 keer 6 is verkeerd. Nee, het is gewoon dat je bent focused on your materialistic stability, on your money, you will financial stability en daarom. Maar 3 keer 8 is infinity. 3 keer 8. Je ziet de 8 wanneer je ziet de wheel, de raad van fortune. Dus mensen moeten meer leren over number. En dat help ik jullie om te doen. Dames en heren, ik vind het krachtiger. Niet vergeten, ga even kijken de full moon lezen. Full moon lezen is zeer belangrijk. Omdat de full moon lezen laat je even zien wat... gaat opkomen of de geheim informatie dat was gehouden. Ik laat je even zien alles dat was in spel. Ik ga namaste tot de volgende keer.